Welkom bij Deze Wieken, het programma met de beste en mooiste reportages van de Aroene Wieken. Dit zijn de onderwerpen van Joert. Monumentale kerk op het Ameland, volslaan afbaand. Ares snakt naar oerwinning tegen Greens. En Sido Martens maakt het nieuwe album in Kemper. Dit en meer in deze aflevering van Deze Wieken. Het Openbaar Ministerie vreegt de hulp van het publiek om de zaak heiltjes weer op gang te brengen. De haatverdachte van de moord op de 60-jarige vrouw Jesterwaarde in september is van het weekend weer vrijlitten omdat er het genoeg bewijs is. Het Openbaar Ministerie had net genoeg feiten in de verdachte die als bewijs je kennen. 1 november werd de zo'n 30-jarige man zonder vast wemplak aanhouden, maar na 2 maanden in volslaande beperking is hij nou weer op vrije voeten. De verdachte en mijn rug nemen we hem nog verdachte. Dat wil zeggen dat er feiten en omstandigheden binnen waarom wij vinden dat hij er mogelijk bij betrokken is. Die is vrijlitten omdat er geen ernstige bezweren meer binnen. Dat is een stapje heger dan verdachte. En omdat wij het idee hierin dat de rechtbank dat ik zou beslissen, hebben we zelf het besluit genomen om hem op vrije voeten te stellen. De man bleef verdachte. Ik al vindt zijn advocaat dat daar te min bewijs voor is. Maar wij zorgen dat toch oors. En vandaar dat wij nog druk bezig zijn met het onderzoek. Of om te zien of er mogelijk meer bewijs is richting deze verdachte. Of dat er nog om andere verdachten gaat. Want wij sluiten het natuurlijk nog niks uit. Maand komt de zaak heiltjes in het programma Opsporing verzocht. Dan is er omtinken voor een tipgeld van €15.000 en een bepaald mes. Waarvan het Openbaar Ministerie net zeggen wil of dat het moordwapen is. Als er naar je verdachten binnen wil het IM ik net kwijt. Troch een grutte, voele brand is de Sint-Clemenskerk in Nes op het Ameland volslijn uitbaand. Alleen nog de moorden staan nog oranje. Mogelijk is blikseminslag de oorzaak van de brand. De kerk uit 1878 van architect Pierre Kuipers wie een rijksmonument. Het vuur begon om 5:00 en sloeg heel hut om hem heen. De brandwacht wie gauw te plak, maar er wie geen reden meer aan. Er zou nog een persoon vermist wezen, dus dat hier in het begin dat is de hoogste prioriteit. Maar doordat wij omkwamen, doen we eigenlijk de hele kerk al in de lichte laaien. Alles die ook direct in vuur vlam. Het hele plafond van de zolder, dat stier van deze kant tot de andere kant stier het geheel in vuur vlam. De brandwacht had nog bezocht de sietbeuken te redden, maar dat slag uiteindelijk net. Wel binnen de pastorie en een bijgebouw bewaren bleun. Er is net één verwonnen rekken. De eilandbewoners van het Ameland zijn tieren verslaan door het verlies van de kerken. De Roomse mierskip had persoonlijke oortinkers onder Sint-Clemenskerken. Ze binden trouwd of haar baan binden doopt. Het is een triest beeld dat de Amelanders joggen die van de moor naar de restanten van het kerk in Nes komen. Van de eerste Grutske Sint Clemens, een rijksmonument, bouwd in 1878 door de jertijds verneemde architect Pierre Kuipers, is nog maar een beetje oer. De emoties in de katholieke mierskip binnen Grut. U heeft de tranen in de ogen. Nou, ik ben wel triest, ja. Ik ben er wel triest van. Ja, mijn hele verleden ligt er. Getrouwd, ja, gedoopt, ja, alles. Die mooie gebrandschilderde ramen en het altaar. En noem maar op, alles is naar de bliksem. Krijg je nooit weer terug. De parochianen liet haar treesten door pastoor Verheijen, die met de eerste boot dadelijk van uw dokkum naar het eiland aanreisd is. Aroene Snijnpas, waar hij nog maar een feestelijke tjenst in de Sint Clemens op het eiland inwijde. Ah, het is verschrikkelijk gewoon, dit. We zijn net zondag hier geïnstalleerd, mijn collega en ik, als nieuw pastoraal team voor Ameland. Met een hele feestelijke viering, een prachtige kerk. En als je dit dan ziet, is het gewoon triest. Net te bevatten. Het is net te bevatten. De tranen springen me naar eigen. Ik krijg even binnen, jongen. Van Safir dat er wat te zien is. Maar het is een treurnis. Het is onbegrijpelijk dat het kan. Het interieur van de kerk is volslijn door de brand vernield. Kostbaar goud en zilverwerk wie in een kluis in de pastorie opslaan en binnen sparrenbleun. De totale skeer wordt roest op €3 miljoen. En het is de vraag of de kerk weer opbouwd worden kan. Wij gaan straks in overleg met het parochiebestuur. De bisschop die heeft net gebeld, die heeft zijn medeleven getoond.
En wij zullen met de burgerlijke autoriteiten moeten praten over van wat we doen. Ik moet zeggen dat ik vanochtend al een mailtje had van de dominee van hier, van Jano Schellevis, die ons zijn hulp en zijn kerk ook aanbood. Boven dat worden deze weken in gearwerking met de gemeente nog speciale bijeenkomsten houden voor de katholieke gemeenschap. We hebben alle gelegenheid geboden aan het kerkbestuur om aandacht te geven aan de mensen en hun wensen zeg maar, in te vullen daar waar we dat kunnen. Bisschop Gerard de Korte uit Greens wil eind deze week nog naar Ameland komen om de gemeenschap bij te staan. De impact is er groot. Het eiland is schijnt. Het begint nou heel pas door te dringen. Want ik kwam dus hier net aanfietsen en toen was de kerk weg. En dan besef je pas dat die weg is. Dan is het pas echt. Ja. Ja, ik vond het mooiste gebouw eigenlijk van het eiland. Nou, ja, ik hoop ook wel dat die opgebouwd wordt. De 6 vertochten in de zaak Smedema zijn vrijsprutsen. Nevens de rietsheren van het Hof is er geen uitzoekend bewijs. De 6 waren er van vertocht in april 2010 de 16-jarige Redmar Smedema deerskopt en slijn te hebben. Dat weer bij Club Q in Noord-Burgum. De heid van Redmar wil de zaak nou afsluiten. Voor mij is het nog klaar. Na de rugbankzitting hier ik er toch een ontevreden gevoel over hoe alles rond weer. En ik hoe de behandeling van de zaak daar weer. En hier ga ik een heel goede behandeling zien. Dat ze echt een heel prettige moeite dienen om de weer boven tafel te krijgen. Nou, en dan het is nou voor mij klaar. De zaak is in Greven onderzocht. De politie, die bij het ministerie, de rechtbank en het Hof had 220 jaar. Alle verklarings die online binnen, zijn van de rietsheren net uitzoekend. Alle 6 de verdachten worden vrijgesproken van het verwijt dat zij zich schuldig hebben gemaakt aan een aanval of vechterij en van het plegen van openlijk geweld. Het Hof heeft dat heel goed bekeken en komt tot de conclusie dat er onvoldoende bewijs is. Nou, dan is er maar 1 uitspraak mogelijk, dat houdt de wet ons voor, dat is een vrijspraak. Of er nou recht is gedaan aan de ouders van Redmar, ja, dat denk ik niet. Die mensen die willen weten wie de oorzaak is van de dood van hun kind. De vertochten binnen verrommen de vrijspraak. Het had een lange, slepende zaak west en ze zijn blij dat ze op een nij vrijsprutsen binnen. Doch binnen ze haar goed bewust van de impact van de deer van Redmar. Wij hebben u zich altijd realiseerd, uw cliënt en wij wat het bezit voor de nabestaanden van de overledene. Maar wij hebben constateerd wat het alweer doet, mij een verdachte zelf en mij zien naast de omgeving. En die impact wie ik enorm en het heeft alweer heel lang dwarren. Dus wat dat betreft hopen wij dat er een streep onder zet werden kan. Kees Smedema hier hopen antwoorden te krijgen over wat er echt bad is die joen. Die komen er na alle gedachten net meer. De weerriet wat er uiteindelijk gebeurd is, dat is net boven wet te komen. Dus dat stukje, er komt geen rechtspraak over eventuele feiten die er wel pleeg binnen. De verdachte zei natuurlijk al dat ze neer die gaan. En daar gaan we nou ook vanuit, want die rechtspraak is er. Maar uiteindelijk, als iedereen in de weerriet spreekt hier, dan weer hebt men nou nog tussen. En dat is net zo. Het Openbaar Ministerie zal het vonnis nog bestuderen en dan beslissen of ze in cassage gaan bij de Hegerieën. Dat waren de meest opvallende nieuwsreportages van deze week. Ze staan ook bij u op de website, gaan daarvoor naar uitsturing mist. En nou verder maar de sport. Nee, 3 verliespartijen op Riegen in de competitie snakken ze bij Ares weer naar een uitwinning. Benamen het verlies van Vlien weekendje in concurrent Zwolle die zeer. In de beker helle Ares deze week de hele finale en dat willen de basketballers een goed vervolg Jan. Geen makkelijk opjefte, want Greens kwam dit weekend naar het Kjelladikje. Wedstrijden tussen Ares en Greens bleven een bijzonder treffen. Traditioneel hadden Greens het lastig in Ljouwert. Ares is een echte angstgegner voor de kampioensploeg. Zowat Greens jedde dit seizoen al op sensationele wijze verslaan in het Kjelladikje. En ik nou begint Ares sterk. David Michaels wordt een dadelijk mooi de trijpunter. En dit is Whit Halkamp. Kreeg een week rest van coach Erik Braal, maar is weerom. Paaskop, Poels en de dunk. Zo zit Ares voorts lekker in de wedstrijd. En toch is Braal net helemaal tevreden, want ook Greens scoort zijn punten. En dus houden beide ploegen elkaar in liekweegt. Na het eerste kwart is het 22-24, een lietse vastsprong dus van Greens.
dat terugzet in het tweede kwart. 3 punten voor Jamal Boykin. De Grazers hebben een toekerieten. Want hier is het op een ei Boykin. Draait hem zelfs vrij en scoort. Een god van 10 punten ontstaat in het tweede kwart. Time-out van Braal en het gezicht van de coach zo het alles. Aris zet dan een tosje bij en daar is David Michaels weer met een 3-punter. En hij zwaargt voor de ontsluiting. 34-39 bij het skoft. Aris dus nog wel hield dit achter. Maar dan het derde kwart. Dat zet goed uit aan voor de thuisploeg. Er wordt knokt, strijd leveren en de score van Sammy Givens. Grains mist vervolgens en dan de rappe uitbraak. Weer Michaels en weer een 3-punter. Aris op vastsprong en de wedstrijd kantelt. Balverlies bij Grains en de omschakeling. Gerald Williams, kom er maar in, alsjeblieft. Dit is het spektakel dat ze in Ljouwert zijn willen. Maar dan wordt de wedstrijd stilline. De shotklok boven een van de baskets werkt het net meer. En wat is daarvan de oorzaak? Tisse, kapotte stekker. Die doet het net meer, maar er wordt besloten om terug te spelen maar 1 shotklok minder. En Grains liet het meest les te hebben van die onderbreking. Ze missen en dan dendert Aris er doorheen. Givens op Williams en de vastsprong rent op. Grains beziekt het vanzelfs nog wat waarom te dwaan. Jason Durisso scoort wel, maar hield dit had Aris een antwoord klaar. Het god is slijn en dat wordt maar succes vasthouden. Kerazi, naar Givens, naar Michaels en weer een score. Alles valt bij Michaels, die met 23 punten topscutter wordt bij Aris. En hier maakt hij zijn 6e 3-punter. De buit is binnen voor Aris. De eindstand wordt uiteindelijk 84-74. De laatste dunk van Michaels wordt affluiten vanwege een voetfout, maar zit er wel mooi in. Aris wint voor de tweede keer dit seizoen in eigen huis van Grains. En coach Erik Braal is tevreden. Ik vond het een hele mooie wedstrijd, heel intensief, met veel intensiteit gespeeld. Dat is ook reclame voor het basketbal. Is dit wat u tot nu toe heeft gemist? Nee, want zo hebben we wel vaker gespeeld, of delen van wedstrijden gespeeld. Maar nu konden we die concentratie wel opbrengen voor de 40 minuten en dat was ook nodig. Want anders hadden we het niet gewonnen. Tegen Groningen spelen is altijd sowieso gewoon bijzonder. Gewoon. En de fans waren gewoon echt super. Zij stonden gewoon de hele wedstrijd achter ons. En dat gaf gewoon een extra boost. Een reportage uit Bobbeslag wie dat van Arone Wieke. Omroep Friesland had ook een handig oorzoek van alle uitslagen van het voetbal, korfbal, basketbal en volleybal. Klik daarvoor op de knop Uitslagen op de site omroepfriesland.nl. Sido Martens is singer-songwriter. Dat wil zeggen dat hij zijn eigen muziek maakt. Dat doet hij al heel lang, maar elke keer weet hij weer te verrassen wanneer hij met een nieuw album komt. Het is een echte doe-het-zelver die een heel sterk idee heeft over hoe en onder wat voor omstandigheden je nou goede muziek moet kennen. Hij kroop er dit keer voor in een camper. Goedenavond dames en heren. Ik wilde het eerst in de camper gaan doen, de cd-presentatie. Daar heb ik wel alle liedjes opgenomen, maar nu ik dat zo zie, dan had ik het best gekund in die camper van mij. Ik heb op 7 plekken in de provincie deze cd opgenomen in mijn oude camper. En op elke plek heb ik wat foto's gemaakt en wat verhaaltjes gemaakt over de plek. En ook van elk liedje heb ik een beetje associatieve oprisping geschreven. Hoe zalig is onbevangen, verwonderd, aangeraakt en ontroerd, aangedaan en meegevoerd. Waar zij ooit ook die verbazing. Zo gretig als de zon opkwam. Geen oordeel, geen goed of kwaad. Alleen maar zijn en beleven. Dus Sido, hij die het nog, de camper. Die het nog. Dat we even net wist, hè? Nee. Ik ben de laatste keer van de opnames voor het Westen, dat weer in november. Dus Jan had er 2 maanden stilstaan, maar hij deed het gelijk. Mijn idee was om een akoestische
akoestische cd te maken. Maar alleen nog gitaar en jongerij, nou ja, en mijn banjo en een ukulele. Ik wil eigenlijk ook wel eens bezieken hoe dat nou werkt als dat heel alleen nog doet. Mijn roos is gauw in een soort studio setting dan. En dat is dan toch wat, nou ja, dat is de microfoons en dit is het plak en ja, dat leidt ze verst al hier. Maar dit is gewoon van, nou, er is ergens in tegen, oh, dit is een mooi plakje zo. Hier ga ik even staan, wist wel. En ik hier de microfoons bij en zo'n lied, 2 sporen digitaal recordertje. Dus dat is al hartstikke makkelijk. Nou, dan is het even sjen bij halve op papier en met het water, een mooi uitjog. En ja, dat inspireert mij altijd wel. Dat vind ik heel mooi. En werd geen de zangjes hoor? Ja, van alles en nog wat, hè. Hoe het mankelijke leven van een bejaarde. Voor jou een 60? Bijna. Dat mag gewoon voor diezelfde wat uitdaging horen. En dat vind ik maar de muziek, ik ken het toch net zonder en het komt toch nog steeds van alles. En ja, en dan moet het ook, ja, het moet gewoon dan weer, hè. En dat vind ik echt mooi, een uitdaging en dan word ik het dan weer saai en dan probeer ik uit te vinden wat ik nou zo, ja, min of meer betenkens is, maar die muziek, dat ben ik. Zo is dat gewoon, die zangjes, dat ben ik. Ik ben wel wat mankelijk, maar ik kan echt wel fleurig wezen. Ja, ik ben net ik zie er vooral naar wat leven net heel spikzwart of zo. Maar het is net, ben net al hier vrolijke zangjes. Als ik er gewoon voor zitten ga en als ik hier nou zit en ik zit hier nog een jaar of zo, dan borrelt er wel weer wat op. En dat is net omdat ik zo interessant ben of zo, wat ik interessant doorkomen wil. Maar zo is het gewoon. Het is een soort veenbron of zo daaronder. Hè? En dat af en toe ja, zitten de vlammen eruit. En dan betijdt het weer en zo. En dan is het weer een waakvlamke. En zo gaat het dan een beetje. Ja, maar ik laat het gewoon nou wel komen. En meestal moeten maar doen wat ze maar doen willen. En dit is wat ik ben. Hè? En dit zit het dichtst bij me. En hier lijp in het. En ja, mijn zielzaligheid zit hierin. En ik vind het mooi dat ik het nou echt de moed heb, zeg maar, bij me. Want ik heb het heel lang voortstapt en dacht toch van, nou, dit is gewoon niks. En ach, waarom is nog naar mijn les vallen? Want dus mensen zei altijd, nou, de kist ik net zo vol, de kist van brood stront maken, zei mijn moeder dan. Dat is wel een hele uitdrukking. Maar dan hoor je het echt vragen. Nee, maar ik heb heel lang twijfeld door mezelf en of ik wel geschikt weer voor dit leven of zo, wist wel. Had ik het al even wel goed doen zo en dat het al even op zijn poortjes terugkomen zo. En ik ging mijn kwaal net aanmaken en ik ging, ja, dat is al net zo makkelijk geweest. Ik kwam uit gewoon een arbeidsgezin en ik was de eerste die het leren kon. Dus ik moest leren en hij skopte die maar en die sleepte mij de heren de naar daar wist wel, dat moest leren, want ja, wij moeten alleen maar de hand verdienen en dat is leren, er zit een kop op en daar maak je dan echt je beroep van mij. Ik tel de grote boze bomen om me heen en vraag de maan, toe schijn heel hard en heel gemeen. Zodat de nacht het opgeeft en verdwijnt en de kleine vogel met de zon verschijnt. Ik hier besloten om in die camper die opnames te maken. Ik denk van nou, dan maar kijk, als ik die omjouwing zo belangrijk vind, werd ik jong of spielie, dan mag ik daar een verhaaltje om maken en een paar foto's bij maken en dat heb ik dus die in. En toen dacht ik van ja, en dan zet ik de teksten erin, want dan is het misschien echt wel leuk om iets
associatiefs bij de teksten te maken, wat ik op dat moment viel of hoe ik dat min of meer bedoeld. Net om die zangjes al hier te duiden, zeg maar, om u te lezen waar het nou hoe gaat, maar gewoon puur min of meer impulsief dat ik dat zie en dat ik fladden gedachten hier die ik bij dat liedje jaren vind. Je sjoggen naar deze week maar de meest opvallende reportages van de oude dagen. Onder andere over cultuur dus. Maar stem ik zo op Bureau de Vries, s'nachts van 11:01 op radio van meer cultuur. I'm leaving town, baby. I'm leaving town for sure. Well, you're gonna be running with me, hanging around your door. That's alright. That's alright. That's alright, I'm on. Anyway, you do. Geweldig. Bachie, Ja. zeker. Krutskebellen. Gewoon direct je leren. The moon stood still on Blueberry Hill. On Blueberry Hill, hill, ooh, hill, hill. Where my dreams came true. Ja, hier weer nog mijn heel iets. Ja, Toen weet er je. al op feestjes en playbacken en van alles naaidoen. Liedse teken naaidoen en Ja. meer van die dingen. Van alles die ja. er. Ja, geweldig. En ik, zoals Willempie en Piet zang iets van André van Duin. Zulke dingen die ik daarna en ik, dat zou wat, hè? Willempie. En dat wilde ik gewoon, dat vond ik altijd prachtig om te doen. En dan had ik nog een hele grote fan met die ene, dat is om Sepke. En joh, dat is ik niet van zijn hele grote fan. Dus hij had de familie wel achter hem? Jawel, jawel, ja. Ja. Dus ik ken hem een mis. Nee, dat is zo, nee. En liet ze Sepke direct naar de zeker, hé? Die zei dan, nee, ik ben ver van gehad, ze zei er dan, hé? Ja. I hurt myself today. Als de heel sabel speelkast, bijvoorbeeld van 100 meisjes stiert, ik neem, want ik weet net hoe ik het vertellen maar. Maar dan had hij zo'n invloed op meisjes met die muziek, met die gitaar. En dat vind ik heel mooi. Dat bezie ik ook dan gewoon de meisjes, rijtje ken. Maar ik had gewoon, dat vind ik heel mooi. En dat wel slagen? Jawel, het is wel een slagen. Ja, maar waarom zou ik wel eens, wat een zwarte vestje door, wat je moet snel of zo, ook wel eens in je shirt dat die even wat vochtigheden had of zo. Dat vind ik wel mooi. Dan denk ik, dan sta je het goed. Ja. Ja, of juist net. Oh, juist net. Nee, maar dan gaan we wel voor. Oh ja. Meestal zitten we dan de pauze nog, dat scheelt. Mijn ultieme deel. Nou ja, ik hoop dat ik wat meer dan ken in de muziek en misschien mijn zin erbij wat je ken. Maar ja, dat is ook nog wel. Ik doe mijn best en ik vind het hartstikke mooi om te doen. Ja. En ze bedoelt het ook wel. Daar gaat ze. Yeah.
Ik moet je graag omprutsen. Ik moet je wel horen denken, van alles moet je wel worden. Vroeger als jonkie, dan slepen wij in bedstee. En daar is meer maar gewoon dan in van die veilige spel. En die zetten we dan aan de kant en daar een petje tussen. Dan gingen we licht op bed. Dat was eigenlijk het moment dat je al een beetje in aanraking kwam met techniek. Met die elektrisch brood. Dat was de eerste, volgens mij. Daar ben ik mooi geboren. Nog een staar gewoon, ja, dan komen de radio op de lappen. En dan kan ik nu met me die deden. En die ga ik een keer maken. Er zit er een pet wie steekt. Ja, ik vind een mooi model. En iemand die zit er voor hele oren te horen en er komt al even roer in. En in de eind loopt het maar. Ik ben gek met die radio. En is het zo nou en dan ook wel eens een hele uitdaging om zo'n radio rond de praat te krijgen? Ja, maar dat zegt ik wel van jullie hier maar bij sommigen, voor het eruit komt. Ik zeg, je weet het vaak, had ze dat heren, hoe vaak ik wel vloog, kuil, maar dan ga ik een trier bij de meer kan ik met de stroom gaan en dan krijg ik weer op de ander. Nou, dus dan komen er wel rare woorden uit, hè? Dat had ik dan nog wel. Maar meestal, de heren me net dat ik radio lood. Zo. Zo'n je zonder kinderen? Dat zal allemaal maar, nee, we zorgen niet. Als ik gelijk vroeger goed krijg, mooi hak, dan ging ze net voor mijn leven net. Ja, dan maak ik zelf daar tegen even maar ook net. Maar jou maakt de verhuizen? Ja, wegen ziekte, dan zijn wij je wel wij maar. En wegen de vrouw. Maar over, dan bleur je nou. Dan moet je net bij. Nice, sport, cultuur en het leukste van hier, het ziet weer alle keer in deze weken. Na je weken ben we er weer. Graag ontdaan.